Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Archimang, Lukumang, Sarana Saif Sadeni, Foroisi, Gadri, actor Teun Wisini, Café Wis, Peydef Mama Sernang. We bari wan sweet fasifka inifko Archie de Pres Partori. En mis Don Jaso, anga brada Rut. Ja, maar gaan we maar volgens mij begin wat baardes maar odi na tracé. Natuurlijk ook des maar Sernang, we baarden maar odi. Uiteraard. Want alles maar in Sernang, alla de oku e arki ook toe. Ja. Dus arki, dus natuurlijk je baar des maar odi na tracé, alla diasporas maar, alla man die naar buitenland we baarden odi, want die de de baga nanga de Pres par nyusu. Ja, trafas no de. Je verstand Archie Malukuma, je begrijpt dat je no, dan want toestand gebeuren. Vanaf 25 mei 2020, dan want er faraga, want er winti, e wai. Je verstand, maar dat voor zo'n moro fara dat we archa tori fa faraga. Dagi dongo, dagi masra prensho jimi. Dongo, dagi masra prensho jimi. Taka fraga jimi wai, ane wai somoro. Masra prensho jime. Dongo, dagi masra prensho jimi. Taka fraga di me wai, ane wai somoro. Dagi prensho jime. Dongo, dagi prensho jimi. Taka fraga di me wai. Ik kan je niet zeggen hoe blij we zijn. Toen we het hebben gehoord, wilde ik eigenlijk het niet geloven. Ik dacht van, je hoort maar altijd van, het komt, het gaat voorbij, maanden gaan voorbij, een jaar is voorbij gegaan. Maar de dag van vandaag, dan zei van nee, het is er al. Dana tongo, dagi masra prensho jime. Tongo, dagi masra prensho jimi. Taka fraga di me wai, ane wai somoro. Kan je misschien een indicatie geven hoe laat je 's morgens moet opstaan en hoe laat je eigenlijk je huis weer staat? Ja, in de ochtenduren sta ik om 3:30 op. En dan ben ik zo tegen 2:30, soms 3:30 thuis. Dus hoe de school hier komt, gaat het heel goed zijn. Ja, gaat het heel. Ane wai somoro. Zo, dat we jere taki, nou, pistori tak afaraga ne wai somoro lek fabe wai. No want tera faraga e wai. En na trafasi atiri na kondere. Dat na zo. Zo, we brada Rut i ap tusani. I abi vakkenvullers. Vakkenvullers na schmade worko in de bigi supermarket. Je verstand. En de maat presteert ook. Ja, want Jim Tori. ja, want je kan als een vakkenvullers. Dat betekent, ik wil zeggen, schaars of wanneer dit op een rek. Ja. Dan heb je vullen bij baga. Dus als mam sabi. Zitting kom. Dat is een profession. Dat natuurlijk vast man. Zo. Maar ja, want tarasot sani. Zakkenvullers. Dat is een beetje probleem. Dat is een probleem, ja. Die probleem, ja. Zo, we arki maluku manna nasa sabai yokoromo de zakkenvullers. En de man dat hij neervoerde zakken gewoon. Lek van manga yoga worko te muntapu da we la yusaka. Nee, de man te graai. Isapte de man graai lek de man de na faye karasani asau gorong. De man teken lek de no deba de. Isabitok. Terwijl aporti kondere ma masernang. Lek fasma wanano de so many, maar tok de no be ho rekenen nga sanda dat de be chago. Dus de berika taki de machira voor centrale bank. A uma voor. Die bele ga exi. De maga SPSB. I verstang de mariger dape. We fafte parastatale instellen. Jim Tori. Dat ben je maar regeren ook toe. Ja. Is dat weet ook. Ja.
Je lukt alle den todisi, Mazagambo. Ja. Alle den todisi. Ik zei kade de zakkenvullers. Ja, Dus in principe, je weet netjes het is, zakkenvullers, toch? Ja. En dan voer de voer. Ja, toch? Abani. Ja. En je ziet nou, de massa is dono. Ja, De man op alle gebied eigenlijk de man een probleem. Omdat money scatter. de man scatter Scatter amoni. money, toch? Ja, En sare mas leg uit, lukumi sabete. Die president Santoki, of de ABD Santoki, hè? ja, voorzitter VAP. Die Ja, leg uit dat te udoro, ja, toch? Dat alle de money, ja, sare man teki, de zakkenvullers teki, ja. wo teki baka. Zo, we jere jaso. Me koti mo fo apripo, wan mim godoro anga san sa de man do. Ja. Isabi dat de man tek de parastatale estelelek werkverschaffing. Dus wie zien no sab noti, je ko woroko dape. Isabi toch. Dus temtak parastatale estele sobu so arti maluku manna na sa bayo kromo. Na de semi-lanti, Ja. maar naar productiebedrijven. En nou een productiebedrijf heeft je nog sam notief doen om kon dat hè. Nee, natuurlijk niet. Want je moet gecertificeerd zijn. Ja. Isabito, im sabitori. Ja. Feit dat ja, if die bij worka EBS, je was een gecertificeerde man. Je bent sabitori. Ja toch. Het is kaget vindt toch. Ja, tuurlijk. Zo. Dan je verstaan dat ze de man is doe artje man is niet om naar huis te schrijven. Want als staatsschuld nu naar 4 miljard US-dollar. Ja. Na money dat hè? En op tjusos ani, en op sensi na money. Amerikaan dollar. Ja, zo. Dus dan berekent dat en een rente hey. En op 2% en 1%. Na mama rente. Ja. Dan berekent dat na dape na een vertrekpunt van regering DC. Dus een vertrekpunt van regering na vanaf 4 miljard dollar paimang. Dat no sarete. Want dan moro sane kong. Dus dat de zakkenvullers no moridier zo era. Ja. Dan moro sane kong want je begrijpt na sasa. Want terasane psa. Isabi. Want dan me bedoel dat SLM tak paypot me. Dat is een parastatal bedrijf. Semi-lanti. Ja toch? Samsa dat. Dat ben de man ik gevaarlijk. Zo. Maar je ziet, was er gaan we maar je tak over SLM, dat je ziet dat je een volk voesernang Ja. moest gebruiken voor staan luku. Isabi, want je ziet op Facebook bepaalde staan en leg uit. Ja, juist. En leg bepaalde maar uit. Daarom, een programma de voor leg een volk uit ook tot dat luku. No. De staan het in luku. Want if I regering naar de parastatale bedrijf. Mooi zo. De regering is kong. Ja. A kong voor setator baka. Natuurlijk de schulden de. En De- de schulden de, De paimang. de payment de, Ja. dan je moet corrigeren tori. I musu Je toch. moet corrigeren aan zijn bedrijf vadong. Zo, dat jere samsa. Want dat de man vrega Miami. Dan nou op een baka vind de man kom baka, de man no man kom oro. Want dat als schuldeiser pota plena cheti. Ja. Dat zij denken regering die moest doen. Dat dem doen fouden aan. Nee, Of dat- dem ga op een eimer. En dat is een probleem ook te baka toch? Dus de regering is kong, dat in het lening, je spaart, je potassen zo aan zien. Je bezuinig. Bezuinig. Ja. Maar dat is niet aan zijn kong baka, dat heb je naar patu dat die PB bezuinig. Voor een paar slag, voor de zakkenvullers. Dus na leka also die we repareer toch? Ja. Dat te repareer dat je tak o a planga disi ano bumoro me o pura planga. Dat te pura planga de si baka postu uduloso. Dus die zou wanf de uduloso, maar die zou no uduloso. Want na 650 miljoen dollar. A minister Financiën mek vrij 650 doezoen. dosung. Doezoen. Dosung dollar me bedoel. Ja. Sorry. Ja. A minister mek vrij en die ser na wan bigi money. Hier no, if you nou sinds kas, dan jullie je 5 jaar no, ja Ja. die also, toch? Ina zo mensen zie, Ja. toch? Dan wa 50 golus revi. Ja. Furuji. Dus dat want- zo fugo pa jongen san zo maar sa. Dat want taki nana bio taki. Foru na bif dirini konterta ka oji doksi fuwasi. Zo ja tori. Na situatie dat. Situatori. Zo, dus dat je verstaan wansani, bra rut ati malukumang. Dat je verstaan taki amon dati kong
op tafel. Ja. Terwijl de regering die naar urgentiefase. Ja. Je ruim op. Je zet kon. Ja. Je verstand dat toch voor alleen de passagiers kan komen en dat de maatschappij kan worden door. Ja. Want die bereiken van jouw directie dat toch. Ja, maar doen directie dat pe. Dus de man, ja, heeft je de man dat credit. Imo zo. Zo. Dat je verstand dat je, maar van de zakkenvullers zei Firi. Van de vier. Ja. De man natro. Ere no. De man dat natro bangan ons ma. De man bereikt dat de enyang, de dringi en de man natro bangan volk. Want dat je ziet. En dat nogmaals met taking Mozargambo. Met taking tak a programma die zie. Ja. We zorgen af volk dat jere. Wat allemaal tak ja. A regering die zie. Is dan negi moe sade mij doen. We de nog zie de kom boven water drijven. Dit is een wap ding. Ja. Dit is een wap ding. 650 dus. Na visie, dan hebben de dressie. Ja. Dat de man bij die bedrijfsgeneesmiddelenvoorziening, de man bij die de man die 53 miljoen dollar. De schulden zijn op pijt ook de nog. Is er eens onder het. Bueno. Dus Dus dat is dat gaat niet prioriteit, dus dan moet tapa olo dat het ook. Altijd. Asasa ne worko. Dus dat je verstaan, maar mi inopitje mi boom. Want asasa mo actie, na taki de zakkenvullers. De man luku na sasa bayo, anga remi mi grand boy. De man luku in de ai. Dan na sasa de chisaporti AOV. De man luku de botomang. Nanga de bushouders in de IMEC voor tak ailuku sam duanga unu wandang a regering ap moeite voor pai botomang voor vervoersma. Isabi na staatsbus sani, staatsbototani. Je verstang da apporti sani da if dat no sarete da ya wan COVID-19 pandemie die de no de eteister grondtapu. Ja. Dat wan taki Sami wantaki, zakkenvuller, afas van de zakkenvullers die go te keer aan het werk. Nee. Te keer. Ja. Adjes de man bedien a saugorong. Isabe wisi no saba worok mag kong. Takangami. Maar daarom was er gaan bo. Santoki leg uit. Ja. Hij leg uit ook toe. In een persconferentie. Hij leg uit Ja. dat hier no, a volk, abe beloof a volk, Ja. dat mi go, mi doro, dat mi zorgu dat alla sensi, alla money, Ja. sade ma teki. In dat geval is na zakkenvuller, Ja. wo tek baka. Dus vanaf nou, Ja. vanaf die day, Ja. wo roko tapator dati, dat alla sensi kon in zee. En dat volk moest abching geduld, omdat de stukken, ik was PG, trouwens ik was klad, Ja. check dit door dat. En im de zeker theo teki. Zuurlijk, want im sabi dat alla CP amoni teki. Ja. Sensi dat na van volk, ja. Na volk aba monitor. volk. Want je si ator fa plane, apripo. Arti maluku mang. Isap tak wan plane be baiji wan mang. Ja. Serieus? Iya nga lanti monitor. Maar dat paplin dat de. A plane. Ai. Jere, pa plane des.2. Maar moro hot item ning. Tak de man sherifi di sap tak. Dus de zakkenvullers. De man sap taki. Mim kompi di pa ya mond baka. Als mi ga probleem. Ja, maar Da- de, maar de bezig onderzoek als ik toch? Zo dat de man bije lever. Die pai. De man bije pai baka. Ja. Ja. Serieus? Ja, de man pai baka. Je Maar verstaan. nee, soms mijn vraag me af. Want ik begreep dat mijn pai 120 of 110 doezoe Amerika dollar. Ja. Daarna 30. Ja. En als ik me vergis me daarna 40. Ja. Maar pede man financiën. Hè? Pede man financiën pai zo. Want op chimang moest je naar een bayo. Dat you money. Maar pede go teken. Dus dat is sanati soms wel gewoon sabia. Iya volke wan sabi. Dus ade chibrolo. Maar wan mami archi wan man is de. Amantak yere no. Wis de go pota Zwitserse bank. Isabi toch. Lek fa de Fransman. Tak do yep sernang fu check de schulden aan de sandati. Dus dat was een backup. Voor Togo actie. Wie is dat Zwitserse bank? Want na internationale wet dat de. Dat jullie konden kan eis dat a bankgeheim kan opo. Want na you money dape en i wani money. Ja,
Dus dan lijkt feit, a president tak ego, tek desensi. Maar san nego zo 1, 2, 3. Ano lek, sa sanga bayo, sa san pai bayo, gwen sa koto saka da garaba money. Asan ne worko zo. Nee. Wet dit ook. Ja. En in worko volgens a wet. Tuurlijk. En wat hij eigenlijk tegen het veld, maar zeg ik dat hij lukt in todisi. Ja. Ik was aan paya sensi baga maar stort. Ja. Dan op chimang tapa Ja. veld, dat er regeren moest sabi. Op chimang het takeren no. If nou op chimang bedoel zo aan tori, Ja. toch? Dat is rotamang. Je zorgt man. Ja. 2, amang en neef man bekend ba. Ja. Want hier no, mijn vrouw zegt 40 dusu. Ja. If you take 40 dusu zo, Ja. dan ik ga banyi. Ja. Toch? Gambo, ik heb 40.000 hier, maar storting die meneer A. Im collega uit PV na monera. Im converteer PV na money. En dat ik bedoel toch? Ja. Die man zat daar straat, wie actie, Mazra Gambo, je tak was dat bij televisie. Ja. Maar van wat hoor dat is, suma abeng, P, wat? Maar meku orip ti pasensi. Meku orip ti pasensi, want aan onderzoek no long tijd, hè. Oké. Ta long to da woyere. Neng nanga bijnaam. Ja. Suma be de a zakkenvuller dati. Want dan miere want orita kasani. Zakkenvuller leier. Iya maar miere a orita kasani be waka via SPSB. Ja? Iya. Dat miere. Maar ja. Dat hoor lusu. Wakti no. Maar de je shitaki ala descendisi epsa in een urgentiefase. Ja. Urgentiefase want taki alek eerste hulp. Ja. Urgent. Dat want tak gauw SSM los san op. Maar check de economie. Isabi toch. Want de je shitak de verdiensten in een urgentiefase van regering is budget. Ja. De ambtenaar kan nakatap de borsu. 28, 29. Imoni dabani. Salaris pai. Salaris e pai, AOV e pai, isabi toch, AKB e pai, isabi pensioen e pai, isabi toch. Dus dat je begrijpt dat in een urgentiefase, maar nu, de man bang is dat toch. Ja, maar voor Sigo Morafara, want die tak land die man, president mek bekend, die de ete. Jima tori, Takere. kom eens dompo. Jere, lek say taki, asani rond afba. Ama taki no, asabi, tak a volk abeng chief moeilijk. Ja, En laat die man, ama tak midden bezig na den vakbond. ja, Want u moest die de man money. ja. Voor de man, de man kan draaien. Dus een soort famsakare, een koopkrachtversterking. Ja. En dan moet ik het idee, dus een vakbond, van mij, dit is de moet vergaderen. De motakanga de man. Locatori, alleen, een vakbond, maar aksa vakbond, dat keren nou. If you want so money, Ja. aan een moeilijke economie, want if je toep zich voor sensie, kun je omloop, dan is het probleem. Ja, het is probleem. Dat is toch? dat toch? Nee, dat nog kan. Dus Dat is ook onkan. toe- Dat ook toe de moet check, maar amanet tapen ai, voor sabi, dat de ambtenaren hebben moeilijk. Zo dus, zij want tegen mij, samen verstaan na sasa bayo kromo, dus dat want taki, na wan anum wasatera anu. Sasa aan Europa. Dus dat want taka vakbond nog go or nefi, Nee. na regeren neti. Nee. Want a regera na ana fouru di de machira centrale bank. Nee, maar een vakbond schreef hier. De man dat hij tijdens er naartoe toch? De man was er naartoe toch? De master na man. En een president, en een vicepresident, en een minister, absernang. Zo. Allemaal absernang. Moutak heeft de ambtenaar. Maar dat uitstel voor aflossing van de schulden komt baka. Ja. Je verstaat is dat die. Dus dat Ja. dan verdiensten baka. Ja. Want if de pa, de zakkenvullers bij de, dan nu nog een koers bij door 100. Nee, maar minister, president, ja, aangezien je dat dit hoort, Ja. president, dat je ook doet idee. Dat jere, even bij pai alle de rente, naar de schulden, Ja. dan wordt een bierprobleem naar komen. Maar leg af volk uit, ook dat jere nog. If me pai, dan ben ik nog pai nog een salaris maar. Dat is keer. No, maar nog een licentie. Verpleegster, no, niemand kan geld ontvangen, niemand. Dat is klaar hier. Dus Dat je komt moest- er lang. je moest actie uitstellen. Ja. Kies je blauw voor Ja. city, voor mijn pai de euro komen. Maar feitjes zou uitstellen of vertrouwen moest de. Natuurlijk dat moest je. Vertrouwen. 100% met deze. En de man abribitaki akan kompong. Ja. Akan seti. Je verstaat. Ja. Zo. Dus dat je verstaat dat dan IMF komt om de hoek kijken. Ja.
Voor je stabiliseren Asanina centrale bank van productie kan komen op gang. Dus a ergens fase, dus no a fase die we go naar Setsan poti. De planga die dribi, we pot de waterpas, we luka vloer, de senke chenchi, dat heb je nog klagen som en moro. Nee. Hopelijk. Nee. Maar ja, want toe de suku elembonyo in okorobarafu. Sarem edu. De suku elembonyo in okorobarafu. Jo vind ik. Huh? Jongen vind ik. De dat heeft vinden, wist de ne sheng, de suku een microscoop go vinden. Dat vind ik. Omdat ja, buan tu sumatok. Ai. De jompo, isabi, je abib inwan, kouta kinwan beerti toch. Je abib chi efa, kouta kam we play bal. Maar man heeft vol do. Dat man heeft play. Dat man ate bronwen, dat man vindt dat hij doe moro, alaman dat pe tapa veld. Ja, ja. En de man die in een broko je dan de man die. Want de man dat werkt niet ekar de man las waterafisi. Ja. Isabi toch. Maar dat rijdt meer. Laat wat rijden. No, dat is een krietje pipa. Oh, op zo'n manier. E wakti otepchi frude kong. Maar no yere sa sapakara teji den. No. Sapakara teji krobia tak jompo ini choro watra drite kong. DVP. Ja, ja. Oké. Oké. Dan denk taki. Maar hier maar zeggen Want het probleem vindt plaats naar Matawai. Ja. Overstroming Tori en president Frigo dat ze go check naar vicepresident. Voor je desma dat in binnenland. Ja. Ja, toch want watra kong in de man zo. Biji watra frudu. Ja, want de man legt uit direct dat hier je hebt de man. Ja. Ja, voedselpakket, alle dit tot dat zo. Mooi zo. Want ze nam het aan dat per. Nasar na man dat toch. Dus baby je legt uit ze nam dat per. En het watra sani. Sang zeker de man doen. Ze hebben begrepen dat hij isabi lockdown de bakat op. Ja. Op het weekend. En op die sting, dan de minister voor LVV begint. De boero, de brandgromang, de kwetjimang. Ja, een briefje dat de mag gebruiken. Dus wie is al lockdown de, ik kan rijden tractor, ik kan go tori. Ik kan die tori. Ja. En dat op een gegeven moment de man beschaffen af. Ja. Maar nu kom baka. Dus iemand gebruiken. Ja, dus dat want ik de maar stimuleren productie. Ja, toch. Zo. Maar dat die takasan van water overlassanga ala de sandisi. Want u tak wan pistu. Dan kaartje wan poko. Natuurlijk. Mooi zo. Visa o distrei
si dena visranang. Sorry mi wan kongre moi so teso. Beso men culture konawang. We makandra sabite na tego. Kondre nom ruang na vi Switzerland. Ja, de era poku Saranang kondere nummer 1. Je sabi toch? En Ja. Sweet Saranang, soort kondere sa sweet moro Saranang. Ja, dan moet ik elke keer mi breed dat mi ding senara. Mi breed mi geboren, ja. Met hij, amang, zijn ook nooit naar buitenland, Ja. toch? Mhm. Toch otak is er nou boom. Het moment dat ik guadoro si kondre, Ja. dat dape in a kondre, Ja. dat luku im luku en im Ja. elk. Ja. Dat boy, senang. Mi Amerika also. Mi ongo zo direct baga. Ja, omdat Luko no Dorosé kondere bij je een nummer. Dat is 100%. You know een nummer. Je sabi toch? Dat want ik sanif na sasa bij je kromo broer, zus, tanta. Ja. Je sabi toch? Sarubai. De zijn dat node. Je sabi toch? You know nummer. Ja, want if ik ga naar buurvrouw, is er nou. Ja. Ik denk dat buurvrouw zei bori, ik zeg dat ik naar buitenland tak. Maar actie tak wie ben jij? Maar dan sabi. Jong mi sabuan tu Frans man te be gade also. Dat de ala de tafra de anya tafra. Pe ala sturu de walade. Te kop bezoek de mijn harala de mijn stanya guina. Serieus? Ja toch, dat buitenland. Maar jasa serna de mijn kari konyang. De mij tak if you want on jam kies en ook toe mee. Konya mee. Ja, Dat na sernang. natuurlijk. Dus liblek baradang asa. Ango serefina konderja. Ja. Isabi toch. Lek vade mijn taki. De ene hand was de andere hand. Maar de matak to botoro sweetie. Maar barim tapu. Ja, want dan begin mij wacht doen dat. Mijn tijd. Ja. Ja. Dus de verstaan mijn tijd wees welkom. We kari komen voor zo goed. Dan me wan lego uit dat logo. Asani in a libidisi. Op sa a urgentiefase ba. Dus dat no want tak da asane go direct boom. Want de mij vetete want dingen komen nog boven water drijven. Maar voor je serefi. Wa jarteng. Wan president. Voor mijn president Kennedy voor Amerikaan betaki. Amataki. No actie you kondere sa I kondere o doju you. Maar actie serf tak sami kan doju mi kondere. Ja. En na zo omstellen op, want toen je era poku, de je verstand dat na kondere nummer 1. So. Trusjani na grong, pranuansani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De je tnap want jaja saranamang of want jaja saranang uma. De je viertak a saranang kondere nummer 1. Mida oso. Ja, man zeg maar fos mi tapu, takangane sanama. Itakangane ba, maar met tak gomoro fara. Ja. Tak jere no, if you loop you kondre, you nooit otrowe doti tap strati. If you drink wasani, poteng abatra ini auto of je potini tas fucharenga oso. Maar no dot you kondre wan you na wasa namang. En no ma dorosi kondre oko kring you kondre lek senama ano kang. You na senamang ip sorgu daki you no trowe doti tap strati. En if ma trowe, ip te amatak nee meneer. Unu na senamang potini saka en de charenga oso. Mitaku grantami. Apripo chiwa de te samim taki. Teishi watera olo de feshu eneret. Asanti no gono wantera presa letta papa satang. If you make one chig sleuf jeng, is kafskafeng, je tapa olo dat baka. Da watera nes don da pemoro. En uno spoitu berem, wayeng of mayeng. Mitaku grantani, te wantera leisi. Get up,